Buitenlandse werknemers steeds belangrijker voor Zeeland. Zeeland is klein, maar wel heel divers met vele sectoren. En we zien dat de internationale werknemers echt toenemen. En verder in deze Zeeland nu. Na 44 jaar vertrekt CNA. En oplossing voor droge speelvelden. Goedenavond. Buitenlandse werknemers zijn onmisbaar geworden voor de Zeeuwse economie. Het gaat nu al om zeker 7% van de Zeeuwse beroepsbevolking. En elk jaar groeit dat deel buitenlandse werknemers fix. Bij zorginstelling Tragel in Klingen begonnen ze 4 jaar terug met Spaanse zorgmedewerkers. En inmiddels werken daar 25. Ben jij naar jouw ouders geweest? Met zaterdag. Abraham Sanchez is 33 jaar. Hij is een van de 25 Spaanse zorgmedewerkers die Tragel in dienst heeft. Hij werkt met veel plezier in Klingen, al mist hij thuis wel. Ja, natuurlijk. Je hebt gewoon twee leven. Maar zo is het. Het was mijn beslissing. En ze waren blij van mij. Bij mij, ja. Tragel begon 4 jaar geleden met het werven van personeel in Spanje. Daar zijn er meer zorgmedewerkers dan banen. Abraham vindt de zorg hier beter dan in zijn geboorteland. Ik moet met te veel cliënten samenwerken. Had ik gewoon geen tijd, geen aandacht, geen energie voor iedereen. Maar hier, Tragel, doet het goed. Tragel gaat verder met het werven van meer mensen zoals Abraham, zowel in binnen- als buitenland. En aangeschoven is zorgverslaggever Marieke Kerklaan. Marieke, Tragel is dus een van de werkgevers die in dit geval dan werkt met Spaanse werknemers. Ja, die groep is echt heel belangrijk geworden. Hè? Ja, hier in Zeeland heb je het over 14.000 expats. En dat aantal dat groeit dus inderdaad elk jaar fix. Nou lijkt mij die overgang van Spanje naar Klingen lijkt me groot. Wordt Abraham daar dan bijvoorbeeld ook nog in begeleid? Jazeker. In eerste instantie door de werkgever zelf, in dit geval Tragel. Maar er is ook een speciaal expatcenter Zeeland. En die begeleidt mensen zoals Abraham bijvoorbeeld bij allerlei papierwerk. Maar ook aan het vinden van goede huisvesting bijvoorbeeld. Dat expatcenter dat werkt in eerste instantie eigenlijk alleen voor de buitenlandse werknemers in de regio Zeeuws-Vlaanderen. Maar sinds begin dit jaar voor alle expats in heel Zeeland. Cheers. Cheers. Een proost in Terneuzen op de expats van Zeeland. Naast Abraham ook de Italiaanse Francesca. Zij werkt sinds kort bij Douw en is blij met de hulp die ze kreeg van het Expat Center. For the medical insurance, which is a system completely different from the Italian, and now I'm still difficult to understand the system. Het expertcentrum ziet dat de vraag naar buitenlandse medewerkers enorm uiteenloopt. Van technisch geschoold personeel tot zorgmedewerkers. Zeeland is klein, maar wel heel divers met vele sectoren. En we zien dat de internationale werknemers echt toenemen. Dat is belangrijk. Ja, Marieke, eventjes terug naar Tragel. Die 25 mensen bijvoorbeeld die daar dan zitten. Ja, de vraag is natuurlijk, zijn dat blijvertjes? Als je kijkt naar de allereerste lichtingen van Tragel, er werkt er nog maar 1 van. Dus het zijn inderdaad niet allemaal blijvers. Het is natuurlijk ook niet niks, huis, haard verlaten om hier aan de slag te gaan, familie en vrienden achterlaten. Vandaar dat het vanuit de werkgevers, maar ook vanuit de provincie ook steeds meer aandacht komt voor het leven naast het werk. Dus bijvoorbeeld het opdoen van sociale contacten. En dat lijkt me ook eigenlijk steeds belangrijker worden, juist omdat die groep steeds groter wordt. Ja, en hopelijk dat ze dan wel blijven uiteindelijk. Of in ieder geval een deel. Zeker. Marieke Kerklaan, dankjewel. Kledingwinkel CNA verdwijnt eind juli uit Middelburg. Het huurcontract van de winkel aan de Lange Delft loopt af. En een ander bedrijf zou CNA overboden hebben. CNA zit al ruim 44 jaar in Middelburg, sinds 1978. En het bedrijf heeft het vertrek bevestigd. Zaterdag 29 juli is de winkel voor het laatst open. CNA gaat niet op zoek naar een ander pand in Middelburg en verwijst klanten naar de vestigingen in Vlissingen, Goes en Sluis. Volgens het bedrijf behouden werknemers hun baan. In juli vorig jaar sloot de winkel van CNA in Terneuzen. Daar zat het bedrijf al meer dan 30 jaar.
Veel politie en hulpdiensten op de been vanmiddag in Middelburg-Zuid, waar een verwarde man in een woning dreigde zichzelf iets aan te doen. Daarbij was er volgens de politie gevaar voor de omgeving, want er werd rekening mee gehouden dat de man zijn huis in brand zou steken of zou opblazen. Na een aantal uren lukte het halverwege de middag om hem te overmeesteren. De man raakte daarbij wel gewond. Deze week gaan basisscholen op de Beverlanden en op Tholen samen weer de strijd aan bij de e-waste race. Met een cheque van €500 voor de school die het meeste elektronisch afval ophaalt. Voor elke deelnemende school is deze week een kick-off. De eerste was vanochtend op basisschool Schuttevaar in Hansweert. Discotheek El Toro in Goes zoekt een nieuwe baas. De exploitatie van de disco is over te nemen voor €340.000. Er moet daarnaast ook wel huur worden betaald, want het pand blijft van de huidige eigenaren. El Toro is al meer dan 50 jaar een begrip in het Zeeuwse uitgaansleven. En El Toro blijft sowieso open tot er een nieuwe exploitant is gevonden. Voetbalclub Zeelandia Middelburg en studenten van Scalda en Hogeschool Zeeland hebben de handen ineengeslagen om een oplossing te bedenken voor droge voetbalvelden. En dat is hard nodig, want afgelopen zomer kon bij Zeelandia 3 maanden lang niet gevoetbald worden vanwege een kurkdroge mat. We zien het steeds vaker, droge velden in de zomer. De groep studenten bedacht als project een oplossing om in de toekomst voetbalvelden tijdens droge zomers nat te houden. De samenwerking tussen de club en de scholen verliep zo goed dat de uitkomst van het project mogelijk uitgevoerd wordt. Kijk, als je denkt het is maar eenmalig, dan denk je nou waar gaan we tijd en energie in steken. Maar als je weet dat de kans groot is dat dat zich herhaalt, dan is het wel goed om daar eens te gaan kijken van kun je daar iets tegen bedenken. Nou, wij hebben gekeken hoe we de voetbalvelden kunnen beregenen, waardoor iedereen bij Zeelandia hier weer eerder kan gaan voetballen. Eerst hebben we gekeken van waar kunnen we het water vandaan halen en met welke hoeveelheid kunnen we dat doen. En daarna zijn we gaan kijken op welke locatie gaan we dat water opslaan en hoe gaan we dat realiseren. Toen ik het nieuws hoorde was ik natuurlijk heel enthousiast. Stel voor dat je gelijk met het begin van de competitie op de velden kan. Dat is een enorme opluchting voor iedereen hier op de club die wil voetballen. Want als je hier ziet de maanden augustus, september, dat het gewoon hooi is. Dat het gewoon 1 blok beton is. Daar kan je niet op spelen. Het project duurde maar 3 maanden, maar in zo'n korte tijd zijn er grote stappen gezet. Er ligt dan ook een duurzaam plan klaar om regenwater op te vangen wat betaalbaar en realistisch is. En wij gaan het water hier zo van de daken halen, van het parkeerterrein. Verder komt er ook nog een eventuele peildrainage in de toekomst. Dat is een regelsysteem onder de grond wat ervoor zorgt dat het water naar boven komt op het moment dat je dat wil. En dat water willen we dan uiteindelijk op gaan slaan in een bassin dat hier naast het voetbalveld komt te staan. In veld 3 zou je een bassin kunnen plaatsen. Zou ook de mogelijkheid zijn om het net buiten het park te kunnen plaatsen. En daarvanuit zal dan weer ook weer het water richting de rolkarts gebracht worden, of in ieder geval via een slang. Om die rolkarts eigenlijk hier over de velden te laten verplaatsen naar de achterste velden toe. Om daar het water te verspreiden. Het plan is gepresenteerd aan de eigenaar van de velden, de gemeente Middelburg. Zij ziet mogelijkheden, maar er zijn ook kritische punten over het gebruik van regenwater en de keuze voor een peildrainage. Ik denk dat een volgstap is om met de gemeente en ook met, wat mij betreft ook met Scalda er weer bij, om te kijken van oké, als de gemeente het gevoel heeft van wij willen meer onderzoek doen ook naar dat peildrainage, om dan wederom met Scalda ook weer rond de tafel te gaan zitten en te zeggen van kunnen we een vervolgproject gaan opstarten om wat meer te focussen op die oplossing. En het project krijgt binnenkort een vervolg, want studenten gaan de droogteproblematiek op de voetbalvelden in een tweede project nog verder onderzoeken. De voormalige zeevaartschool op de boulevard van Vlissingen wordt een hotel dat volgend jaar zomer open moet gaan. Er komen ongeveer 75 kamers met een 4-sterren plus beoordeling. Initiatiefnemer is Joost van Damme, voormalig mede-eigenaar van hotelgroep Amadore. Het pand waar vroeger de zeevaartschool in zat, deed de laatste jaren dienst als medisch centrum en ook als zorghotel.
En dan was het vandaag ook nog Wereldverteldag. Een wereldwijde dag waarop vertellers en luisteraars het vertellen van verhalen vieren. Daar in de Burg, daar had vroeger ook nog een spookcafé gestaan, zeggen ze. Met grote glozen romen en fel verlicht. ISAS van Gent is daarom op initiatief van de bibliotheek een vertelmiddag gehouden. Met 3 verhalenvertellers die in hun eigen dialect de toeschouwers vermaakten. De Belg Paul Vereken doet dat niet zomaar. Hij vindt dat dialect mensen met elkaar verbindt. Het belang is dat dat dialect mensen verwondert en mensen samenbindt. En samen, dat is ook het themaatje van de verteldag hier natuurlijk. Hè. Alles samen in deze woelige tijden toch maar, is dat wel interessant om mensen te binden via alle mogelijke middelen. En vertellen is één van die middelen. Vanavond is er dan ook nog een vertelavond in de bibliotheek in Hulst. Een grijze dag met af en toe regen of motregen. Maar de temperatuur kwam eind van de middag toch nog uit op 10 à 11 graden. Ja, we gaan echt een regenachtige week tegemoet. Waarbij we morgen en overmorgen dan gelukkig de zon nog wel gaan zien. En waarbij de temperatuur ook iets gaat oplopen. En lees op onze website waarom Omroep Zeeland stopt met zogenoemde advertentiecookies. Als u onze site bezoekt, dat u niet meer daarna allerlei ongewenste advertenties op uw dak krijgt. Nou, hoe dat nou precies zit, dat leest u op onze site of op onze app. Zonder cookies dus. En tot zover deze Zeeland Nu op deze voorlopig laatste winterdag. Want morgen dan is het ook echt lente. Dan weer een nieuwe Zeeland Nu. En voor nu nog een hele fijne maandagavond.